Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle down. Oh, jongeman, achteruit. Achteruit, je rijdt tegen het verkeer in. Je moet achteruit, je rijdt tegen het verkeer in. Ja, we letten natuurlijk vooral op veiligheid. Kinderen dus opletten dat ze dus goed achter het stuur zitten. Dat ze afstand bewaren is ook heel belangrijk. Want als jij geen 2 meter tussen de auto houdt en je remt en de ander let niet op, ik garandeer je dat je zit met je tand boven op het stuur. Oh, jonge dame. Kijk eens naar het bord. Kom eens. Kom eens. Ga eens achteruit. Kijk eens achteruit. Kom eens. Maar eens kijken dit bord. Ik kan ook behoorlijk streng zijn, ja. Heel streng zelfs. Ik kan er ook zo eruit sturen, hoor. Daar heb ik geen moeite mee. Als iemand een overtreding maakt wat niet door de beugels gaat, 1 keer waarschuwen, 2e keer eruit. Weet je wat dit bord betekent? Verboden in te rijden. Nee, je moet die kant langs. Gaan we die kant op? Ga maar zitten. Ga maar zitten. Doe maar. Ga maar rijden. Doe maar. Zo. Dit is de mooiste baan van Nederland. Ik vind dit geweldig. Dit is echt iets voor mij. Ik had een bedrijf in speelgoed en ik verkocht speelgoed hier. En zodoende vroegen ze dan, kan jij misschien verkeersagent worden? Ja, ik zei, ik weet niet nou. Ik heb er toch geen verstand van. Dus we hebben het geprobeerd. We was direct geslaagd. Al de eerste dag. Dus ik doe het nu bijna 9 jaar. Wat is er, Henk? Boete. Boete? Ja, van die mevrouw. Wat? Gewoon onder de rijen. Ja, dametje. Je bent aan de beurt nu, hè? Oh nee. Ja, weet je hoeveel geld? En weet je hoeveel geld dat is? Dat is 420 euro. En dan moet even direct afrekenen. Ja, TikTok sta ik nu ook behoorlijk bekend. Ik meen dat 1,2 miljoen. En ik vind het geweldig, maar ik blijf mezelf. Ik bedoel, ik verbeeld me niks, ik ben niks. Ik doe gewoon mijn eigen ding. Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle. Jongeman, aan de rechterkant rijden. Goed zo. Keurig, jongen. Moet even wachten voor het stoplicht. Nou, ja, groen, mag je rijden. Ik vind dit doe 3 dagen of 2 dagen in de week en ik vind het geweldig. Mijn vrouw doet nog duo fietsen. Dat is 2 fietsen naast elkaar. Ze is zelf een jaar ouder dan ik, 73. En ze fietst nog met oude dagen van 80. Daarna doet ze nog panerie, koken voor oude dagen. Dat doet ze ook 1 keer in de week. Dus wij blijven bezig. Als ik stil ga zitten, ga ik dood. Ik moet bewegen. Ik ben ook een druk te maken, dat weet ik zelf ook wel. Maar ik moet iets doen. Ik heb geen hobby's. En dit is mijn hobby. Ja, groen. Doe maar, rij maar door. Doe maar. Andere kant rijden. Aan de linkerkant, hè. Doe maar. Kom maar. Goed gedaan, jongen. Goed gedaan. Keurig.